pensioen. Ja, Goedemiddag. Hoi. Jullie hebben een soort van eigen eilandje gecreëerd. We hebben een handelsspel. Jullie hebben een wat? Een handelsspel. Een handelsspel. Ja. Leg even uit. Ja, wij zijn een post en wij hebben hout en schapen en goud. En dan moeten de kinderen bij ons komen kopen en verkopen. Zoals die daar nu aankomen. Ja. Zijn jullie van een zeilclub of zo? De scouting. Uit Kijk, Kuik. Goedemorgen. Ja, ja. Maar in Kuik hebben ze, hè, het ligt aan de Maas, hebben ze toch ook veel water? Ja, Komen jullie dan in Roermond doen? op zomerkamp. Het is gewoon saai als je dat op je Hoe eigen leuk, terrein moet doen. hoe leuk is dat? Leuk. Dat jullie, ja, je zegt het zelf al, dat het zomerkamp van de scouting uit Kuik toch doorgaat. Zeker. Heeft dat nog even op losse schroeven gestaan dan? Ja. Want jij bent leiding, neem ik aan. Wie is er nog meer leiding? 90 koen aan rijst. Dat is krullen. Ja? 90 koen aan En zijn jullie ook van die leiders die vroeger ook zelf gewoon scouts waren? Ja. Wat is er zo leuk aan scouting? Het is zo leuk aan scouting. Eigenlijk niks. Nou, volgens Rick niks. Positief druk. Dat is jammer. Maar Rick, jij bent ook leiding? Nee, ik ben lid hier. Nog even. Ja. Hoe zit het dan met leeftijden? Wanneer mag je bij de leiding? Als je 18 bent. Nou ja, eigenlijk mag je gewoon geen lid meer zijn als je 18 bent. Dus dan moet je wel naar de leiding. Of je wil of niet. Of je moet gewoon helemaal van de scouting Ja, af? maar dat is geen keuze. Oh, dat is geen optie? Nee, dat kan gewoon echt niet. Van de scouting af is geen optie? Nee. Ja, mag wel, Ja, maar maar het ja, het is zijn gewoon niet leuk. Jo, ik heb niet meer zoveel. Ja, we kunnen even zeggen. Mag ik vragen hoe oud jij nu bent? 28. 28. En wanneer kwam je erbij? Toen ik 11 was. 5, dat is. En was dat omdat je het zelf graag wilde of Ja, ja, mijn ouders waren het er niet echt mee eens. die waren het er niet mee eens? Nee, want je kwam smerig terug. En dat kon even niet. Je kleren gingen kapot en dat kon even niet. Ja, jammer. Oh, dus je was vroeger wel al Ja, die ook. een meisje wat graag op straat speelde? Ja. Oh joh! Ja, ik ook. Ja? En wat heb je ervan geleerd van de scouting? Moeilijke vragen op de vrijdag. Ik heb knopen geleerd hoor. Oh, en leren zeilen heb ik ook wel geleerd, ja. Ja, wacht. Dit is zeg maar... Zei je? Roeien. Leer je ook. Hoe oud ben jij? 12. Was gezellig. En wanneer kwam jij bij de scouting? 6 was. 6. Ja, volgens mij wel 6, dacht ik. 6 of 7? Nee, 6, want je bent in een bevertje Ja, geweest. 6. Een bevertje? Ja. Ja, hoe gaat dat ook alweer met Van 5 tot 7 ben je een bever. en wat komt er na een bever? Welpen of bootsmaatjes. Waar hangt dat vanaf? Of je hem wel Water of land. Dat je waterscouting wil doen of landscouting. Dat hebben jullie allebei. Ja. Leuk? Kom kinderen. Handelen. Want dat is ook niet automatisch bij. Nee, niet alle groepen hebben ook een land of een waterscouting. Hoeveel zijn jullie een grote club? Nee. Helaas niet. Hoeveel leden? Hoeveel leden? Met heel Scouting Kuik? Uurtje. Een stuk of 80 denk ik. Oh, 80. En waar slapen jullie nu met kamp? Ja, bij de Franciscusgroep. Oh verrek, ja, er is een scoutinggebouw geloof ik aan de waterkant, hè? Ja. Ja, daar zijn we ook wel eens langs gereden. Is dat gezellig? Jawel. Iets enthousiaster mag hoor. Of was het laat vannacht? Nou, eigenlijk iedere dag wel laat zeg maar. Nee, vannacht net niet, maar de dagen daarvoor wel.
We zijn er al vanaf zaterdag, hè, dus we raken nu een beetje vermoeid. Ja. We hebben iedere dag op zich wel een leuk programma, dus dat compenseert dan wel weer. Wat is de leukste activiteit tot nu toe geweest? En nu toe, ja. Ik zou het niet weten. Heel veel. Dus, bijna iedere dag was wel leuk. Leukste. De schatjes. Met z'n hoeveel zijn jullie op pad? Ja, een paar zijn niet meegekomen. Of zijn al eerder naar huis of zo. Maar op het moment. Een paar met heimwee. We drijven af! We drijven af! Kijk, nu komt de echte waterscout, die komt nu bovendrijven. Als wij zo slim zijn om het touw te laten vieren. Zijn dit allemaal bootjes van jullie zelf? Ja. Dus zijn jullie over de Maas hier naartoe gekomen ook? Ja. Vaak. Heb ik daar ook Ja, vanaf Kuik niet, nee. Vanaf Kuik niet. Wij wel hoor. De oudere groep wel. Lekker 2 dagen liggen. Waar willen jullie precies liggen? Even je dollar in. Oh ja, voordat je straks moet over. Dus nou moeten vertel even, wat moeten ze nou hier komen doen? Ja, handelen. Zoveel mogelijk groen verdienen. Maar hoe doe je dat? Door goedkoop in te kopen en duur te verkopen. Het enige prijs is de pershandel. Ze kopen en kopen voor een betere prijs. Maar jullie liggen hier, moesten jullie ook handelen? Ja. Maar waarom liggen jullie nog hier terwijl andere bootjes alweer vertrekken? Omdat jullie hier zijn. Oh, En dus, moeten antwoorden op dingen en vertellen en praten. Ja. ja, zo gaat dat bij interviewen. Hè? Ja. Wat hou je nou over aan scouting waar je in het dagelijkse leven ook wat aan hebt? Wat hou je eraan over? We hebben ook gewoon sommige knopen. Samenwerking. Oeh, daar gaan we zo kopen. Samenwerking. Je weet meestal wat je moet doen met boten. Ook plekken en lijnen. Best wel veel dingen leer je naarmate de jaren. Hallo, dit kan niet de bedoeling zijn. En natuurlijk gewoon de gezelligheid. Wat staat er vanavond op het programma? Bonte avond in ieder geval. Het is een avond, dan moet je, ja, hoe zeg je dat? Dat is een traditie, altijd aan het eind van het soort van, aan het eind van het kamp heb je een bonte avond en dan moet je een soort van toneelstukje. En het is ook een Iets grappigs. Boten zijn kwartieren. Ja, en je hebt ook nog de boot en kwartierenavond. De boot is ja, de hoogste rank in de boot. En dan de kwartier is eentje eronder en die moeten dan een beetje aansturen en zo. En je hebt ook niks. En die zijn meestal ook het oudst of het ervaarste. En dan is dat een avond voor de boot en kwartieren en die mogen dan ja, langer opblijven, leukere dingen doen en zo. Hoe is dat bij jullie verdeeld? Is er een boot bij jullie? Wie is de Ik boot? ben de boot. Jij bent de boot. Ja, ik had al zo'n Dat is de vermoeden. kwartier. Oké. En wat ben jij? Niks. Je bent niks. Nee. Dat is lullig. Maar later als je groot bent, dan wil je nog wel boots worden. Ja, ze kiezen zeg maar wie het wordt. Gewoon wie de meeste ervaring dan heeft. of zo. En worden jullie vooraf in groepjes verdeeld? Een bakker. Ja. Bakken. In bakken? Ja. Bakken zijn de groepen kinderen. Dus dan heb je bijvoorbeeld kleuren, bijvoorbeeld grijs en dat is dan bijvoorbeeld dommel. Zo heet de boot dan. is hier 6. En dan Nog even hoor. heb je daar een paar kinderen en die goed bij elkaar passen, die goed met elkaar kunnen samenwerken. En dan, En ook op hoe goed ze zijn. Een beetje verdeeld ook. dus niet dat er opeens een hele groep wat oudere kinderen en hele ja, goede zeilers of ervaren kinderen, maar gewoon dat het goed bij elkaar past. En de leiding die bepaalt dat eigenlijk. Ja. En ze eerst een bak en dan komt er iemand nieuws bij en dan gaan ze even kijken waar die bij past. Of
Ze gaan eerst even kijken hoe het met een andere bak is. Dus een beetje experimenteren met kinderen. Ja, het is wel waar, want eerst zat ik in die boot in de bak. Ja? En toen kwam er iemand bij, die ging toen weer in die bak en toen moest ik weer in deze bak. Dus we hebben wel vaak gewisseld. Oh, dus jij bent hoe vaak van bak verwisseld? Eén keertje. Eén keertje. Maar ik heb wel bij alle kinderen in de bak gezeten. Hoe is deze bak? Leuke bak? Dat is wel te doen. Met z'n drieën dus. Ja. En betekent dat jullie eigenlijk het hele kamp, de activiteiten met z'n drieën doen? De meeste activiteiten wel, maar je hebt ook redelijk vaak vrije tijd. Dan kun je dingen met z'n allen doen en soms zijn er ook gewoon dingen met z'n allen. En je komt elkaar heel vaak tegen. Soms wissel je een keer voor de grap met iemand. Ja. Maar het blijft een zomerkamp, dus een beetje lol mag ook wel. Hoe is het eten? Je moet ook zelf koken. Je hebt de bak van de wacht. Dat betekent bijvoorbeeld dat als onze bak van de wacht is, dan moet je vanaf ochtend het ochtendeten dus allemaal neerzetten. Dan kan iedereen zichzelf gewoon zijn eten maken en zo. Weer opruimen en tot en met het middageten en avondeten. En dan het allerlaatste, het afwassen en het afdekken van de tafel, moet dan weer de volgende bak van de wacht doen. Dus de kinderen moeten ook wel gewoon werken. Dus het is wel aanpakken.